Wij zijn een industriële wasserij, gevestigd in de regio Kortrijk. Ons grootvader is met deze activiteit begonnen in het jaar 1938. Mijn vader heeft dat verder gezet. En een 30-tal jaar terug zijn mijn broer en ik in de zaak gekomen en hebben dat levenswerk van ons grootvader verder gezet. Wij verhuren en verkopen werkkledij. Wij doen dat aan food- en non-food bedrijven. In West-Vlaanderen, Oost-Vlaanderen, Brabant, Antwerpen, Henegouwen, ook een stukje Noord-Frankrijk. De samenwerking met Chrestijns loopt goed. We zijn al toch een paar decennia klant bij hen. De beslissing om Hydro te installeren was de persoonlijke overtuiging van we moeten iets doen aan ons waterverbruik. Wij als bedrijf, maar eigenlijk mag ik het optrekken, wij als sector. De noodzaak om minder water te gaan gebruiken, dat hebben we van onze grootouders ook, maar is evenzeer van onze ouders meegekregen. Ik hoor mijn vader zaliger nog zeggen, water wordt het liquide hout. We zijn nu zoveel jaar later en dat die stelling nog altijd klopt. Het luikje Hydro is gewoon van hoe kunnen we het waterverbruik sowieso naar beneden krijgen. Dat het milieutechnische, daar zijn wij van, hoe kan je zorgen dat het lozen van je water, dat op een betere manier gebeurt, verantwoorde manier gebeurt. Ja, dat is ook een gevolg van Hydro uiteraard. Op vandaag maakt Hydro 100% deel uit van ons machinepark. En als we dankzij die installatie het waterverbruik eigenlijk met 80%, 75-80% hebben kunnen reduceren, dan moet ik je niet vertellen dat we heel wat minder water onttrekken aan de natuur op vandaag. Het constructief mee blijven zoeken naar een werkbare en kwalitatieve oplossing voor de dienstverlening, het eindproduct die wij bij onze klanten bezorgen. Dat maakt Chrestijns een waardevolle partner voor ons.